Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. In het kader van de 80-jarige bevrijding van Overloon en Venray in oktober besteden we in Venray van Toen in de komende maanden aandacht aan een serie getuigenverhalen van burgers uit de regio. Zij vertellen over uiteenlopende oorlogsgebeurtenissen, vaak emotioneel, maar ieder op zijn of haar eigen manier. Helaas zijn deze burgers al overleden, maar hun getuigenissen zijn bewaard gebleven. Kijkt u mee naar een indrukwekkend verhaal. Nou, ik ben Paul Stoks, ik ben 81 jaar en vroeger woonde ik op de Leunseweg. Wie woonde daar toen vroeger? Mijn vader, moeder en 6 kinderen. Mijn vader had vroeger op de Leunseweg, waar nu Raailand College staat, had mijn vader vroeger een houtzagerij plus een malerij. Ja. En in 1938, weet je, die windmolen die er nog staat, die heeft mijn vader toen nog bijgekocht. Dus, en dat malen op de Leunseweg, dat weer gestopt. Je vertelde net dat jullie dat met een aantal kinderen woonden in het eind van 1944. Ja. Eén daarvan die was er niet bij. Kun je vertellen wat daarmee gebeurd is? Dat was mijn oudste broer, was een Martin. Die was bij de PTT, was besteller van de brieven. En die moest voor de Duitsers naar Duitsland gaan werken. En dat deden ze niet, die dook onder. En die is dan gegaan op de Meetrik. Die heeft hij dus een week of 3 ondergedoken. Totdat daar een grote razzia werd gehouden. En daar werd, mijn broer is de dans ontsprongen. Maar Martin die kon daar niet blijven. En toen kwam die boer en zeker Wim Steegs. Die kwam s'avonds zeggen, we moesten Martin komen halen. Want hij durfde dat niet meer, want er waren grote razzia's. En die bleven dan komen. Het is mijn broer hebben gehaald. En die is toen nog een aantal weken bij een oorme geweest. Aan het Veulen, bij de oom Bert. En daar sliep hij op de schuur. En dat hield hij ook niet lang vol. En toen is hij naar huis gekomen. En aan de zagerij, de voorgenoemde zagerij, daar hadden we ook nog een aantal varkens. En een van die varkenskooien, daar sliep mijn broer tussen de varkens. Dus. En dan heb ik zelf ook eens mee een beetje geslapen. En toen, op een gegeven ogenblik, toen was je dat ook wel moe. Toen is hij dus, toen zei hij dat je op verlof was. En dat hij dan, 's avonds ging hij dan wel eens wandelen met een buurjongen. En toen hebben ze hem langs de molen, hebben ze hem dus opgepikt. En alsnog, eerst naar Venlo. Toen naar Amersfoort, er was een voorbereiding van een concentratiekampje. En toen is hij op transport gesteld naar Hannover. Ja. En dan werkte hij in een autofabriek. Wie heeft hem opgepakt? Dat waren, NSB'ers, ja. Dat kunnen we zeggen. Die waren echt van de partij. Dus mensen uit het eigen dorp hebben hem eigenlijk opgepakt? Ja, die mensen, ja. En dat weer ook nog uit eigen omgeving is hij toen aangedragen. Wisten jullie waar hij zat? Dat wisten we later, dat hij dus in Hannover zat. En wat hij heeft daar wel eens brieven geschreven. En ook wel eens later, toen het moeilijk ging, toen schreef hij naar een broer van mijn moeder, die woonde in Stralen, Duitsland. En daar schreef hij brieven naartoe. En die
broer die had ook een stuk grond in Nederland liggen en die mocht ook op Hollandse bodem. En we gingen dan, mijn vader en ik, gingen naar Arsen. Dat is een cafeetje aan deze kant van de grens, café Roze. En dat was afspraak, toen kwam die oom ook. En had hij dan een brief bij zich van Martin. En die had hij verstopt in een lange onderbroek. Daar zat die brief in onder. En zodoende hebben we ook wel een brief die dan wel meeging. En toen hielden we toch een beetje contact met die. Ja, toen hadden we dus een hoog officier, die lag bij ons in de kamer. Dat eiste ze gewoon. En daar konden we het goed met. En toen heeft mijn moeder een brief geschreven aan die Duitser. En dat ging toen per veldpost naar Hannover toe. En die heeft mijn broer ook ontvangen. Dus de contact was er wel? Ja, dat was er nog wel. Maar later, toen het dan erger werd, toen werd dat contact helemaal verbroken. Dus er ging geen post meer en Duitsland weer beschoten aan de kanten. Dus. Over het erger worden. Wanneer begon voor jou eigenlijk het oorlogsgeweld in deze omgeving? In het begin van het einde, toen regenden al granaten hier en daar. Het wisten nog amper wat granaten waren. En dat werd steeds verder. Totdat Venray is toen gebombardeerd. En we hadden dus aan de zagerij, we hadden daar een schuilkelder gebouwd. Met nog een familie. En toen zat ik aan de zagerij in de schuilkelder met de secteur. En nog een paar evacuees die we in huis hadden. En de granaten die vielen in een meter van de ingang van die loopgraaf. En dat is schuilkelder. De splinters van die granaat en de polver, nou, dat ging de kelder in. En toen dacht ik toch wel, het is ongeveer gebeurd. Paul, kun je omschrijven hoe die kelder er ongeveer uitzag? Hadden jullie die zelf gemaakt? Dat was een schuilkelder van 2 meter diep. En dan 3 meter, denk ik, of zoiets, of 4, wie ik zo kan niet. En er lagen boven wat van die eiken, we hadden toen nog wat van die eikenboomstammetjes liggen. En die werden aan elkaar gelegd. En daar weer wat asfalt over en zand erover. En dat was onze schuilkelder. Als 's nachts de sirenes gingen, dat ze weer Duitsland gingen bombarderen, dan gingen we dus 's nachts, ook wel eens mee, vaker als een keer, met die familie Kremers, gingen we dan 's nachts naar die kelder toe. En daar bersten het ook nog van de muggen. En hoe was de situatie in de kelder? Was dat nijpend of viel dat nogal mee? Ja, dat ging nog al, totdat het Venray is gebombardeerd. En toen zei mijn vader, ja, hier blijf ik niet zitten, ik ga naar de molen. Daar zit ik veilig, rondom in een berg zand. En en dan kon je dus nog lopen, je kon daar van alles. En daar was ook een kakkel in. En toen hebben we daags daarna met die familie Kremers en nog een familie Swinkels, zijn we naar de molen gegaan. Dus we zaten dan met z'n 20 personen onder de molen. En er was ook een kachel, dus we konden daar, we hadden meel, we hadden geen honger. Maar toen kwamen er nog, gauw genoeg, kwamen er ook nog een stuk of 4 Duitsers die eisten dus de hoogtepunt, die natuurlijk dus gebruikt als uitkijkpost. En die gingen dus boven in de molen en hadden boven in de kap van de molen 2 kleine gaatjes. En daar ging dan hoe is zijn ding, een micros. Zijn kijker in? Zijn kijker. En die kon je met zo'n soort S-bocht, kon je dus zien, ook die mannetjes in die vliegtuigen die met die dubbele staarten, hoe dat ze Venray in brand schoten. Dat was onder andere Sint-Servaas, heb ik gezien, Jeruzalem, Sint-Anna, nou ja, en nog een stel van die gebouwen.
We hebben gezien dat ze de grote kerk, daar stonden 4 torentjes op, dat ze gezien dat ze een van die torentjes afschoten. En later ook gezien dat ze dus een stofwolk weg was de toren. En toen zei mijn vader nog, dat zal zo lang niet meer duren, dan zal de molen ook wel een beurt krijgen. Want we konden zien, de observatie, de watertoren was weg, de schoorsteen was weg, de molen van Aertsen in Oostrum was weg. En zo, dat waren allemaal van die hoogtepunten. Dus jullie mochten van die Duitsers af en toe door die kijker loeren? Daar waren wel aardige jongens bij. Want dat was een operazanger, die stond er nog wel eens een aria weg te geven. En mijn zuster Struus, die heeft toen een keer een ganse middag koek gebakken, witte koek, want we hadden meel nog wel. En in de buurt woonden nog wat boeren van ons. Dan gingen we melk halen, nog in een tijd dat het wat rustiger werd. Ze hebben die soldaten hebben van ons pannenkoeken gehad. Heerlijk vonden ze dat. Maar 's nachts brachten ze ook weer voor die soldaten ook weer eten en dat kregen wij. En dat was op onze beurt ook wel bijzonder fijn. Toen kwamen ze dus een van die soldaten naar onder vliegen en die riep 3 Engelse tanks in de Oostschenk der Stetten. En je moet je voorstellen dat die voetbaltrainen waren er allemaal niet, dat was open veld. Je kon zo op lunch wegkijken. En toen zagen we dus zelf ook 3 van die tanks staan met die ster op. Ik dacht, ja, dat waren ze, dat was de bevrijder. En toen werd er een schot gelost van die tanks op de molen. En dat is al lang wel verleden tijd, dat is wel hersteld. Maar toen was er een van die soldaten, die wou toch met zijn geweertje of wat had hij, wou toch terugschieten. En toen zei een andere nog een van die jongens, niet schiessen, want er zaten mensen onder de meulen, mensen. En er werd er dus niet geschoten. En als hij werkelijk geschoten had, dan had hij mogelijk ook in puin geschoten, dat wist ik. Toen jullie die Engelse tanks zagen, wat dacht je toen? We dachten toen dat het de bevrijding was. Die Duitsers in de molen, die gingen. En wij gingen ook. We gingen dus over het veld naar huis, naar de bevrijders. En nu moet je nagaan dat hele veld, overal lagen mijnenvelden. Want een van die tanks, die genoemde tanks, die reed zelf ook op een mijnenveld. Maar terwijl de Duitsers zich terugtrok, schoten ze hier en daar nog wat boerderijen in brand. Dus jullie liepen eigenlijk door het open veld zo naar de bevrijders toe? Ja, jullie gingen we dus tegemoet. Over het veld van de molen uit, dat was toen open veld. Daar liep dan wel een weggetje, maar om de kosten weg te nemen, liep je dus over het veld. Maar was dat niet gevaarlijk? Dat was zeer gevaarlijk, want die Duitsers die schoten terug. En je zag hier en daar, een paar Duitsers dood liggen. En toen we thuis kwamen, lagen er nog Duitsers, buursaarden in de tuin. Die had nog zijn handgranaat in de hand, die klaar om te gooien. En toen we dus op lunch weg aankwamen, toen riepen ze dus in koor, bye boy. En die Engelsen die stonden er met te lachen. En we kregen daar, die dames kregen er gauw genoeg een reep chocola van. En de mans, die kregen een sigaret. We waren wel bevrijd, maar nog niet 100%. Want ze spannen een lintbeurs over de weg. En richting Leunen, daar zaten Duitsers. En het broekje achter, dat was open veld. En daarachter lag nog een boomgaard. En daar zaten de Duitsers ook. Hoe hadden dat ervaren? Niet leuk. Niet leuk. We waren niet de enige die weg wilden. Hier Venray en Leunen moesten allemaal weg. En de bedoeling was dat we richting Deurne zouden gaan. En toen ging mijn vader, die ging enkele dagen voordat we dus gingen, ging die naar een familielid, een zuster van mijn moeder. En oom Tien,
Die gingen we, en daar hadden ze ook een stuk of 10 kinderen, een boerderij. En die gingen je vragen of we dus in Deurne bij je familie konden komen. En toen gingen we daar, daarna zouden we dus gaan evacueren. We zouden om 10 uur zouden er een vrachtwagen voorrijden en die dus de hele familie op zou laden. Maar dus mijn vader en ik, we zouden dan met de fiets gaan. En we moesten dan van tevoren een klein beetje een kwartier maken, noemen ze dat. De zolder moest ontruimd worden en daar konden we dan heen. Maar we dachten dat hij dus dan in de vrachtwagen, maar die vrachtwagen die kwam ook niet. En toen is mijn moeder en mijn 2 zussen en nog een broer, zijn dus per kruiwagen, weer van alles op de kruiwagen geschoten, richting Deurne. Tot we ongeveer op een Nachtegaal, daar was het, kon er niet meer verder, want de weg was totaal kapot en met een kruiwagen. Dat ging ook niet, hoorde ik van later. En die werden dan opgeladen door een Engelse auto. En tot in IJsselstein, alles ging mee, die kruiwagen en wat erop zat, tot in IJsselstein. En toen was de weg wel redelijk goed. En toen kwam er heel toevallig nog een boer met paarden en wagen en die ging richting Deurne. En toen werden de hele zaken daar weer opgeladen. En tot vooraan in Deurne. Maar mijn vader en ik wisten ook niet. Ik dacht dat hij al een uur of 11 zou die dan er zijn. Maar het was al 5 uur en die waren er nog niet. Tot vooraan in Deurne. En toen werden we dus met die kruiwagen naar de Sint-Jozef-parochie. En dat zien zeker nog zeker 5 kilometer. En die kwamen dan s'avonds toch vermoeid en wel en hongerig op die boerderij aan. Inmiddels hadden mijn vader en ik, we waren dus in Deurne. En we konden dus niet op de zolder treffen, want die Engels hadden dus dat in beslag genomen. Op de schuur en op de stallen, daar zaten ook weer Engelse keukenwagens. En er was bleef niks over dan een lege kippenkooi. En die stond nog vol rommel. En er staat nog zeker 10 centimeter kippenmest in. En we hebben dus, mijn vader en ik en nog wat neven en nog wat familieleden, die hennenkooi leeggemaakt, dat mest eruit. Maar het stonk even goed als een notter. En daar werd wat stro ingedragen en een zeil over dat stro. En dat was ons verblijf. Dus in die tent, in het kippenhok. Er was geen licht, een kaars. En s'avonds bleven we dus bij die boeren in de keuken zitten. En dan weer afgesproken dat die familie die zouden om 12 uur eten en wij om 1 uur. Nou ja, dat was dan een afspraak. We zijn vrijdag gekomen en zaterdag hebben we daar gegeten. En toen waren we aan het eten en toen kwam er een Engelse. Die kwam een ganse kom rijste pap, bracht hij. En dat was voor de evacuees. En dat was een kom pudding. En toen zei mijn tante, dat hadden mijn kinderen ook wel gelust. Nou, om de vrede te bewaren, die zei al dus mijn moeder, werd die kompudding niet door 7 gedeeld, maar door 17. Dus we kregen elk 1 eetlepel rijstepap. Dus dat was het dan met gedaan. Maar toen kwamen dus die Duitsers, die begonnen zich nog eens wat te ruren in het gebied rondom Liesel en Neerkant. Die schoten dus nog een groot aantal raketten af op Deurne en hoofdzakelijk in de Sint-Jozef-parochie. Totdat mijn oom me zei, hier hou ik het niet vol, ik ga vertrekken. En dan weer en zo, het wordt daad gevoegd en die spannen dan zondagsmorgens zijn paard en wagen in. En daar ging van alles op, tot zelfs een spekkist moest erop. En wat stoelen en wat potjes en wat pannetjes en wat dekens en onze spullen.
En degene die kon fietsen, die kostte met de fiets richting Aarle-Riksel. En die niet goed kon lopen, dat was mijn vader en die was mijn moeder en die tante. En ik zelf vond ik tegen, ik kon ook niet lopen. Die mocht op de wagen. Dat beurs was zo'n aangelopen hondje, zo'n fox. Die werd onder de wagen ook nog vastgebonden. En die liep dan met door Helmond richting Aarle-Riksel. Het was zoals je dat nog wel eens vaker ziet op televisie. In die andere vreemde landen was er dus met een pummel dekens of iets vluchten. Zo vluchten we dus uit Deurne weg. Waar ben je toen terechtgekomen? Nou, mijn oom wist al te vertellen dat hij dus in Aarle-Riksel terecht zou komen in een leegstaande boerderij. Dus aanhangstegens, leegstaand. En toen we dan daar kwamen, toen stonden al die mensen met de fietsers, die waren al door. En er stonden nog een stuk of 4 jongens, die stonden er als ons op te wachten. En die jongens die hebben ons wel wat geholpen met ook wat stro in de kamer te sjouwen. En je kwam van de buiten in een vrij grote keuken. En die werd ingericht voor de familie Poels, in Deurne. En de kamer daarlangs, dit weer ingericht voor onze familie. Die jongens, die gingen dan iets halen bij haar huis. Wat schoteltjes en bordjes en een mes en een stoel. En tot ze, vroeger hadden ze op die boerderij zo'n bakjes zand, zeep en soda. Dat waren onze drinkbekers. Toen gingen we naar de zolder ook eens kijken. En wat daarop lag, nou, dat lag dus niet op een vrachtwagen, maar allerhande rommel was er. En blikjes en potjes en legnesten en van alles. En daar lag ook een stel appelen. De meeste van die appels waren al lang gevreden. Het bleken ratten te zien. En er hing ook nog wat tabak en daar hebben we ook nog wat iets van geleend. Maar in ieder geval, toen dus daags daarna, zei mijn moeder, we moeten toch eens een klein beetje ooglijk. Toen gingen ze dus in die bijkeuken, weer een paar emmers water doorgesmeten, om dat een beetje christelijk te hebben. En dat hondje, dat fox, nou, die kon het niet aangesleept krijgen van de ratten. Daar kwamen uit alle holen en gaten kwamen ratten tevoorschijn. En de vloer, een stuk of 6 of 9 tegens, die zakte een halve meter weg. Dan stond mijn moeder op, die zakte dus, ja, die stond tussen de ratten wat. De hond en de omstanders, die hebben dus gedaan wat ze moesten doen, die ratten kapot maken. Die hond, die kon het niet aan. En na afloop, het waren dus meer dan 20 ratten. Dat was een maand vol. Dus eigenlijk een ondoenlijke situatie. Het was toch een verschrikkelijke situatie. Het was, dat je denkt, waar zijn we terechtgekomen? En toen hebben we er dus een aantal dagen gewoond, totdat die familie Poels, die hield het voor gezien. En het was er wel rustig in, die omgeving waar ze vandaan kwamen. En die gingen we terug naar Deurne toe. Met die spekjes gingen we met. En ja, hun eigen spullen. En toen bleven wij achter. Toen jullie daar waren, toen hebben jullie ook nog wel wat hulp van de buren gehad. En ja. Vader ging bij de buren ook wel eens wat vragen. Klopt dat? Die jongens die kwamen dan ons helpen. En daar hebben we dan wat ja, van een schoteltje of een bordje of een stoel van geleend. En met de woorden, als je wat tekort komt, komt u maar. Dus ja, dat was tegen een dove man zo gezegd. En bij de eerste boer, daar ging mijn vaders naartoe. En die ging eens vragen om een kool. Dus voor je kool, die stond er dat er nog zat. En toen vroeg mijn vader toch wat die kostte. En Rijksdaler. Nou, we vonden dat verschrikkelijk veel dus. En dat, nou, wie had ook gekocht en dat moest weer. Dus toen waren die van Deurne waren al weg. En toen hebben we dan toch
een stampot gemaakt van die kolen. Dat was toch wel lekker. En een paar dagen later ging mijn vader naar die tweede boer. En die had vee, koeien. En die waren ook hetzelfde. Als je zwart tekort komt, dan komt je maar. En toen ging mijn vader om melk vragen. En met het antwoord, nee, die melk moeten we leveren. Vrij vertaald, die melk die moeten we leveren. Dus wie kregen het op? Paul, kunnen we zeggen dat het toch wel een beetje misbruik is gemaakt ervan? Ja, ze hebben ons een beetje uitgebuit. Tenminste, dat probeerden ze, maar ik kan me nog herinneren dat we dus op een avond tussen Piet en ik wisten die plak ook te staan, dat we er s'avonds in het donker ook eens een paar Savoie-kolen hebben afgedaan. Dus waren ze niet zo duur. Toen kwamen ze iemand zeggen van dat comité uit Adrixel, we konden een zak kolen krijgen. En die waren uit een leeg NSB-huis in de buurt van Helmond. Ik geloof dat de Kanaaldijk heette. En daar ging mijn vader naartoe. En dat was een compleet huis, dus alles erin en eraan en erin en erop. En toen zei de man, ja, je kunt hier tijdelijk komen wonen, den erbij was. En dat liet mijn vader zich geen 2 keer zeggen. En binnen een uur waren we dus overhuisd van dat rattenbeweging naar dat huis. Dus die akkoorden hoeven we nog niet eens te hebben. Die weer daar opgestokt. Dus gevield van de hel in de hemel? Echt, het was gewoon, er stond alles in, tot zelfs een bed gespreid, tot kopjes, schutteltjes, water en je kon was koken en alles. Nu in de kelder, daar lagen kolen en hout en werkbanken, dat was compleet. En daar hebben we dus een aantal weken hebben we daar gewoond. Dus. En dat was goed? En het was uitstekend. En de buurman, die had ook een koe. Ik geloof dat die Bastiaans heette, of iets, of Christiaans. En daar konden we dus wel een melk halen. Dus, ja, die boer had zelf 1 koe. En die had ze ook voor zichzelf. Toen jullie in Helmond zaten, wisten jullie toen al een beetje hoe het in Venray was? Was er al ooit iemand terug geweest of zo? Ja, mijn vader is met hangen en wurgen, met goedvinding van de burgemeester van Adrixel, met een papier dat hij naar Venray terug mocht. Want hij meende dat de molen niet goed vast stond en dat is nogal stormachtig. En toen is mijn vader met mijn zuster, de Struus, samen dus naar Venray gefietst. En daar hebben ze dus nog het een en ander meegebracht. En mijn vader heeft dan uiteraard de molen nog beter vastgezet. En die stond er dus ook nog gelukkig. En die is dan... en toen zag je wel dat het hele huis bezet was door de Engelsen. En je kon er zo binnenlopen, daar zat nog geen deur aan. Dus alles was... het was oorlog. Dus vader was wel een beetje op de hoogte van de situatie. Ja. En op een gegeven moment hebben ze jullie gezocht. En we moesten dus terugkomen, want die bakkerijen hier en daar, ook ver buiten Venray, die werden dus, ja, die moesten bakken. En die moesten meel hebben. En dus moest gemalen worden. En we hebben dus gemalen. Maar toen gingen Piet en ik gingen dus naar Venray toe. En wat je dan tegenkomt in huis, het was geen huis, maar het was... Je had zo om kunnen draaien. Het was één rommel en rotzooi wat die Engelsen hadden gemaakt. Er zat geen één deur meer aan het huis. En niet alleen bij ons, maar alle buren. Die Engelsen hadden achter in de tuinen overloopgraven gemaakt. En die deuren van die huizen, ja, hadden ze dus boven erop gelegd. En meer wat zand erop. En dan zaten ze wat hoog. Want achter ons zaten de Duitsers nog. Dus de Engelsen hadden het hele huis gesloopt. Ja. Kun je zeggen dat ze dat moedwillig gedaan hebben? Hadden ze ook nog andere dingen, vernielingen aangericht of zo? Ja, het was oorlog en je gebruikt alles wat los en vast zit. Maar die hebben ook in de kelder zijn ze geweest.
En daar stond dan nog zo'n keuzenpot, waar ze vroeger bonen in deden of zuurkool. En die werd gebruikt als wc. Dus kun je nagaan wat voor rotzooi dat je daar tegenkwam. En nou ja, het was niet leuk, wat je dus binnenkwam. En jullie taak was toen om de molen aan het draaien te krijgen. Was de molen dus niet verder beschadigd? Licht beschadigd, dus het hekwerk was wel hier en daar wat kapot. En ook die zeilen waren nogal beschadigd. Maar ze hebben dus die zeilen hebben ze bij Konings in Leunen hebben ze die zeilen eraf gehaald. Die molen was ook opgeblazen. En bij Van Aers hebben ze dus iets kunnen leren of eraf gehaald. Maar in ieder geval, we hebben dus kunnen malen met zeilen. En dat was dus niet alleen maar voor Venray alleen. Nee, ik kan wel bijna zeggen voor bijna heel Noord-Limburg. Voor Meerlo tot Oosterom en Blitterswijk. In Heijen kwamen de mensen hier nog later maar, want alle molens waren kapot. Of ze hadden geen elektrisch of ze hadden geen diesel. We hebben dus gemalen, dag en nacht. Niet alleen voor de bakkerijen, maar ook voor de veehouderij, boeren, gerief. We hebben dus gemalen. Ik kan me nog herinneren dat kerstavond, de 24 december, dat is vader ons kwam halen. Van jongens, stop eens met zitten, want die is heilige avond. Dus nu konden we dus kerstmis vieren. En toen zijn we dus zondags naar de kerk geweest, in de Paterskerk. En daar stond, dat was niks te doen, maar er was vuur op het altaar. In de communiebank, daar stonden 2 kaarsen. En dat was al het licht wat ze dus in die kerk hadden. Dus. En een paar kaarsen bij een altaar. Dus we gingen er, was kerstmis daar 4, dus Piet en ik. En nog wat mensen die uit de buurt, maar het was nog niet, ze mogen nog niet terugkomen. Wat is jou het meeste bijgebleven van die moeilijke episode? Wat heeft je het meeste aangegrepen? Mijn broer Martin, die dus opgepikt was als 18-jarige. En die werd dan opgepikt en die is naar Hannover gegaan. En die was dan eerst, wat ik als in het voorwoord zei, die was dan ondergedoken gezet. En dat hij dan later op transport is gesteld naar Hannover. En later is hij dus heel huids teruggekomen. En is hij van Hannover dus in Zuid-Limburg terechtgekomen, lopend, met nog iemand uit Venray in Engelbert Maassen, geloof ik. En Martin had niks aan dan een paar oude verzeten schoenen, geen sokken, een damesnachthemd en een jas of zoiets. Dat was alles wat hij aan zich had. Dus die kwam dan van Zuid-Limburg af. En dat je dan, voor die tijd, dat je dan aan de zagerij tussen varkens moet gaan slapen. En daar heb ik dan ook eens mee gedaan. Maar dat zijn dingen wat nog altijd bijgebleven is. Dat je dus van 18 jaar, dat je zo moet vechten voor je leven. Kun je omschrijven hoe dat met vader en moeder was toen Martin binnenkwam? Ja, tranen met uiten. Dat kan ik nog wel herinneren. Dus, en niet alleen die, maar de hele familie. Dus dat je dus wel een broer, ja, want daar had ik niet meer op geteld. Want bij ons in de buurt was ook een jongen, een Henny Oudenhoven, die is ook opgepikt. En die moet nog steeds komen. Die is altijd vermist gebleven. Dus. En met die gedachte heb je het dan ook met rondgelopen van degene wel zien gaan, maar die komt niet meer terug. De hele familie Stocks is levend uit de oorlog gekomen. Ja, we hebben dus van alles wel metgemaakt, maar we hebben het allemaal overleefd, godzijdank. Dus. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.